Het coronavirus heeft ons nu al voor de tweede keer in de greep. We gingen ook even op bezoek bij pastoor Burger in Bergen ter Blijt aan de kerk. En bevonden daar de heilige corona waar heel veel kaarsjes gebrand werden. Aan hem uiteraard ook de vraag: hoe reageert u op het coronavirus en hoe gaat u ermee om? Het is en blijft heel heftig. Hè? We hebben de eerste golf gehad en nu de tweede golf die we meemaken. En vooral de vieringen van de Eucharistie. Hè? Dat je met weer beperkt aantal mensen samen mag zijn. Gelukkig kan het wel doorgaan. Maar ja, we hadden eerst weer meer ruimte en meer adem, om het zo maar te zeggen. Met meer mensen kunnen vieren en dan moet je weer terugschakelen. En dat, om het zo maar te zeggen, is niet leuk. Maar is er bij u een aparte ervaring als je het splitst in de kerk en in het profane, dus de mens? Laat ik zo zeggen, zeker als priester zijnde, dat je iets voor de mensen kunt betekenen juist in deze moeilijke tijd. Hè? En dat je de mensen moed in kunt spreken. Hè? Juist die het ook moeilijk hebben in de andere gebieden ook. Hè? Waar ze mee worstelen met tegenslagen of iets dergelijks. En alles wat er is. Ja. Maar ziet u het ook als een geestel gods, zoals dat vroeger genoemd werd? Nou, Of is dat ouderwets als je zoiets vraagt? Aan een moderne geestelijke? Ja, in deze termen moet je niet spreken. Elk lijden op een of andere manier is op een mysterievol wijze verbonden met de fout van de mens, met de zonde, om het zo maar te zeggen. Hè? En Christus heeft dat uitgeboet voor ons in zijn lijden. Dus er is een mysterievolle band op een of andere manier. En we kunnen juist ook in het lijden van Christus moed vatten om zelf datgene wat ons treft en waar je niet direct iets aan kan doen, om dat toch op een of andere manier te dragen. En ik zie daar wel de uitdagingen in van deze tijd om iets meer in, te groeien in navolging van Christus met de deugden van geduld. Want dat wordt voor mij ook gevraagd en van de mensen gevraagd. Iets van lange adem, want dat is het zeker. Hè? Het is echt iets van lange adem. Kunt u dat ook goed naar mensen vertalen, deze christelijke geloofswaarden die u nu aanhaalt? Nou, ja. Mensen hebben dus doden om zich heen. Mensen hebben ellende om zich heen. Hoe vertaalt u dat? Want u moet die mensen proberen op te vangen. Ja, nee, zeker. Dus dat je de ene kant geduld en de andere kant standvastig zijn. Probeer rustig te blijven. De kerk gaat door. Ondanks dat er geen inkomsten ook zijn? Of wordt u nog gesponsord door deze of gene die zegt van, nou, in deze moeilijke tijden doe ik wat in het laadje? Nee, goed, het is wat u zegt. We missen heel veel aan inkomsten. Gelukkig zijn er ook mensen die met de extra kerkbalans bijdrage hebben meegedaan en zo af en toe giften geven. Dus meer dan anders, gelukkig. En soms gooi ik ook wel eens een balletje op. En dat doe je automatisch bijna. En omdat het ter sprake komt zo. Maar mensen geven en ik hoop dat mensen daardoor andere mensen ook op de gedachte komen van toch iets bij te dragen. Want het is en blijft onze kerk. Hè? Ja. In andere branches worden ze geholpen door de overheid, maar dat is bij ons niet het geval. Het bisdom zit zelf in de moeilijkheden. U moet de eigen broek hoog houden, om het zo maar te zeggen. Ja, de parochianen moeten toch ook voor de boterham van pastoor zorgen. Ja, en er is verder geen... en daar is geen andere middelen voor. Geen regering die dus daarin bijspringt. Nee. Dus... we staan hier zo heel mooi bij een beeld, niet een beeld, maar een tekening of iets van... Een afbeelding, ja. Van wie eigenlijk? Van de heilige corona. Van de heilige corona, ja. Die toen de eerste golf er was, is zij als het ware van al die vele heiligen die we vieren, alle heiligen,
ze is in de vergetelheid geraakt. Want ze was toch vroeger in Aken, werd ze vereerd. En best, maar u ziet, onze lieve Heer haalt ze allemaal weer uit die vergetelheid. Hè? Door iets te sturen. En, ja, precies. Maar hoe komt ze... Ja, u zegt dus corona en dat andere ding waar wij mee te maken hebben heet ook corona. Ja. Heeft dat nog iets met elkaar te maken of is dat toevallig? Ja, het lijkt... De naam komt in ieder geval overeen. En ze hebben dus dat gekozen. Ja, precies. En er is in het Duitse gebied, Duitsstalig gebied van Zuid-Duitsland, Oostenrijk, is er een verering voor heilige corona die ook wel gelinkt wordt aan een epidemie. Oh ja. En onder dieren dan eigenlijk vooral. En dat zij daarvoor is aangeroepen voor de bescherming van het vee, wat het bestaan van de mensen was. Hè. Dus, maar ja, in ieder geval, als ik zo even kijk naar de kaarsjes die er aangestoken worden, dan zorgt corona dus ook wel dat er iets aan inkomsten nog aan de kerk binnenkomen op dit moment, ondanks het coronavirus. Ook op die manier, ja. Dat klopt inderdaad. Hè. Ja, goed, de bisschop heeft ook gevraagd dat we creatief zijn in het werven van, op nieuwe wijze werven van ook inkomsten voor het onderhoud van de kerk. En dat de kerk ook door kan gaan met waarvoor ze er is. Hè.